Ja, frustratie en ontgoocheling vooral op dit moment. Het is moeilijk om nu een goede analyse te doen van wat er is misgelopen, wat er beter moet en kon. Dus ik denk dat we dat de komende dagen gaan bekijken en dat we volgende week klaar zijn en dat we die dingen kunnen op scherp zetten. In eerste instantie vind ik ook dat we naar onszelf moeten kijken en dat het vandaag niet goed genoeg was. Te veel balverlies wat op zich niet nodig is, zonder weinig druk. En dan brengt ze onszelf in moeilijkheden, want dat is een ploeg die countert. En als je de bal op momenten verliest en hem niet verwacht te verliezen, dan ligt het allemaal open. En dat is volgens mij de hoofdreden wat er vandaag is misgelopen. En die bijzaken die natuurlijk die... Je kunt een kutmatch spelen dat nog altijd in je voordeel komt. Als bijvoorbeeld als er een penalty gefloten wordt of als er andere beslissingen genomen worden. Dus we moesten hier niet verliezen, maar we konden wel beter doen.